Goeie en welkom bij de 21e aflevering alweer van het Politbureau, het politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is Jos van der Horst, de enigste SP-wethouder in Friesland. De SP had in Friesland net zo volle onhing. In je deputaire en in je wethouder. En dat is Jos van der Horst in Smellingeloon. Landelijk gaat het in de peilings net zo goed met zijn partij. Ze staan op verlies. En van een linksfront, maar de PvdA en GroenLinks, wil het ik maar net echt komen. Ja, welkom in het Politbureau, Jos van der Horst. Eerst even een keuzevraag en mij dus echt kiezen. Wat ben je nou meer? Een SP-man of een wethouder? SP-man. Is het dan het dregen om dan als wethouder die compromissen al sluiten te maken? Nou ja, het is maar net wat je onder compromissen verstaat. En, maar er zullen wetten bij de wietmaten soms. Soms moet dat. Maar als je de mens en de menswaardigheid en de gelijkwaardigheid boven alles hebt, dan is de keus niet moeilijk. Nee. Maar als je heel dit actie viert en je komt dan als wethouder in de gemeente Smellingen in dit geval, is het dan ook wel dreig? Nou, kijk, af en toe kun je ook nog wel eens actie voeren. Hè? Ik bedoel, dat doen we dan stiekem nog wel eens. Bij mij bijvoorbeeld? Nou, ik doe wel eens wat stoute dingen op Twitter en op Facebook. Daar zet ik wel eens wat dingetjes uit. En natuurlijk ga ik geregeld mee te demonstreren naar Den Haag. En gaan we weer lekker op verkiezingscampagne komende zaterdag. Dus, ja, maar toch zit je maar de SP in een college in Smellingelaan. Ja, en je moet die andere partijen rekening houden. Ja. En je bent net de grootste. Nee. Dus je zult ze nog aan de sta matten. Misschien wel vaker als dat je leven is. Ja, goed. Maar ja, daar komen we altijd uit. Ik bedoel, daar zijn altijd hele goede collegevergaderingen voor en hele goede gesprekken. Ja, maar strak binnen die principes nog ik weer net aan. Nou, dat heeft niks met de principes te maken. De principes staan altijd vast. Menselijke waardigheid, gelijkwaardigheid, solidariteit. Dat staat boven alles en die laat ik nooit los. Okay. Af en toe de SP, die staan altijd in de peilingen en laatst dit halve onttrekken zitten. Ja. In mijn 15 op dit stuit in de Tweede Kamer. Het wil dus net echt vlotten. Hoe kan het dat de SP net teruggroeien kan? Nou ja, goed, ik bedoel, ik heb wel het gevoel dat we doorgroeien. Kijk, als ik alleen al kijk naar de opkomst voor de demonstratie van afgelopen zaterdag, waarbij we ook een soort van lijsttrekkersdebat hebben gehouden, er komen toch 10.000 mensen op af. En ik bedoel, maar als je dan ziet hoeveel mensen ons belangrijkste actiepunt, het Nationaal Zorgfonds steunen, dan zit je op een 250.000 mensen. Dus ik zie dat als groei. Maar er zijn meer partijen die het maar eens binnen. Ondertussen steen je maar goed, maar in verkiezingstijd zijn een hele hoop mensen het altijd, of een hele hoop partijen het eens met de SP. Maar dat moet dan na de verkiezingen ook nog maar weer blijken. Ja, dat wilden ze eigenlijk nooit, hè, William? Nou ja, goed, ik bedoel, wij blijven vasthouden aan waar wij voor staan. En ik bedoel, en dat doen we al tientallen jaren. En dat is het. Ja. Maar is Roemer dan wel de goede man? Want in de top van je partij, weet ik wel, zijn van zijn verhaal komt net oer. Nou, Roemer is de juiste man op de juiste plaats. Ik bedoel, ik weet niet of jullie een stukje van Johan Veenstra in de Leeuwarden Krant hebben gelezen over de raasbekken en de beulets. Nou, Roemer is niet een raasbek, is niet een beuler. Die zegt precies waar het op staat. En die komt altijd met argumenten. Dus ik vind, Roemer is de man voor ons in Den Haag. Dat zoek ik steeds een paar weken voor de verkiezingen. Aan de andere kant, je moet ik verstellen, je zit er zo'n nog een 94 in de Tweede Kamer. Het is een noodslagen om mij te doen aan een kabinet. Op de een of andere manier lijkt het momentum van de SP een beetje voort. Zeker als ik nooit naar de peilingen joggen. Ja, maar goed, maar wat is het momentum dan dus je wel? mag 24 zitten in de Tweede Kamer. Ja, natuurlijk. En toen hebben wij ook de kans gehad. Ik bedoel, maar goed, iedereen weet hoe dat afgelopen is. Ik bedoel, dat is door de PvdA is dat tegengehouden. Dat wij mee mochten doen, of mee konden doen. En zoals steeds dingen zeg maar gebeuren in verkiezingen, waarbij toch de angst van andere partijen omslaat in, nou ja, wij willen eigenlijk liever niet met de SP, want de SP heeft te radicale zaken. Te rigide. Nee, niet rigide. Dat heeft helemaal niet met rigide te maken. Dat heeft gewoon te maken met dat wij voor de mensen opkomen en dat wij gewoon een verdergaande democratisering van deze samenleving voorstaan. Maar altijd zo is, PvdA heeft het ik vaak zo dat zij dat doggen. Zij zijn in een verliezende situatie. Dan zou je toch zeggen dat SP daar toch groeien moet. Maar de winst gaat nou in die peilings naar GroenLinks vooral. En je maakt zich vooral als linksblok ook hoor. Nee, de winst gaat niet naar GroenLinks. De winst in de peilingen gaat naar de PVV.
En de PVV geeft een bepaalde richting aan van mensen die ontevreden zijn met de huidige politiek. Ja, de SP loopt ook altijd een heel soort ontevreden mensen. Hij had dat altijd dien. Die mensen die het nou bij de SP waren, gaan die al naar de PVV? Nou, dat zeg ik niet. Je een soort mensen naar de PVV? Dat geloof ik ook niet. Je de mensen naar de PVV van Jim Kam? Dat zou best kunnen, maar het is wel zo dat als je zeg maar als politieke partij voor zaken op wilt komen, dan moet je daar ook voor blijven staan. Kijk, en de PVV die roept en die raast en die schreeuwt alles bij elkaar. Het gaat slecht met Nederland. En daar luisteren een hele hoop naar, maar ze komen niet meer de echte oplossingen aan. Het enige wat de PVV zegt is van gooi de grenzen maar dicht, dan lost het allemaal op. En ik bedoel, en laat alle Marokkanen en Turken hier uit Nederland vertrekken, dan lost alles op. Maar wij zijn er voor alle mensen. Maar Van der Horst, dan kan je toch zeggen uit de PVV, en dat is in de peiling op dit stuit, ik zou dat die de grootste partij binnen, dat je dan als linkse partij toch bezieken in je voest te maken. En wat doe je hem? PvdA valt GroenLinks om, SP, Roemer, die hier de PvdA snuwen weer op een korrel. Ja, maar goed, dat is toch ook logisch. Kijk, ik bedoel, maar als je verstandig. Ja, maar nee, verstandig is dat je voor je eigen zaken opkomt. Wij komen voor de mensen op. Wij hebben zaken in ons verkiezingsprogramma staan wat echt heel duidelijk is gericht op dat Nationaal Zorgfonds, op de AOW-leeftijd. Dat is wat leeft onder de mensen. En daar hebben wij goede. Nou, het blijkt dat de PVV dat ook allemaal zegt. Die roepen dat nu ook allemaal. Je hebt zo'n fuseren maat eigenlijk. Nou, niet met de PVV. Dat is een ding wat zeker is. Maar goed, maar de PvdA heeft het gewoon voor zichzelf lopen verknallen. En daarmee misschien ook wel voor heel links Nederland. Is de schuld van de Partij van de Arbeid dat zo'n linksfront er net komt? Nou, ik vind van wel, ja. En indirect is dat zo. Ja. Zullen we naar Friesland? Venna Veenstra stiet eigenlijk als een listtrouwer op de list. Geen Friesen in de top. Is het net ontzettend spietig? Nou ja, goed. Luister, ik bedoel, wij hebben de beste mensen die wij op die lijst hebben kunnen krijgen staan op die lijst. En of ze nou uit Friesland komen, uit Groningen of uit Noord-Brabant, dat maakt in principe niet uit. Het gaat erom dat je een goede lijst hebt. Nou, ik vind dat we een goede lijst hebben. Maar je kan niks zeggen van zo'n Fries op, de mate die kan van Friese belangen opkomen. Want in het zuiden is een partij heel groot. Hier is het toch wel wat een kaderprobleem. Maar wij komen hier ook voor Friese belangen op. Ik bedoel maar, als wij ik als wethouder in Smallingenland, Michiel als gedeputeerde van Friesland. Nou, wij komen voor Friese belangen op. Ja, net in Den Haag. Ja, ook in Den Haag. Jazeker. Ik bedoel, ik heb veel contacten in Den Haag. Ik spreek geregeld met Kamerleden. Michiel spreekt ook geregeld met Kamerleden. Spreekt ook geregeld met de minister. Mm-hmm. Dus... Dan hoor je geen Fries Kamerlid voor te hebben. Voor nee. Nou, die komt er ik net. Nog één ding. Wij eigen als SP'ers van zwakker in de meerskip. Wat vind je op dit stuit dan van dat politieke gekonkel? Zal ik het dan nemen wel altijd gaat om die sociale werkvoorziening Caparis? Want jij bent oordeelhouder uit namen versmellingen. Wat vind je er in het algemeen van? Nou ja, in het algemeen vind ik gewoon dat de mensen van Caparis voor moeten gaan. En ik bedoel, en dat wij als gemeenten verplicht zijn om die mensen goed werk te bieden naar hun mogelijkheden. En daar blijf ik ook voor strijden. Ja, is het net regen in deze situatie dat de gemeente het oneenslijk te wijzen mogen? Natuurlijk, nou, die lijken het niet alleen. Die binnen het toch niet eens. Die zijn het gewoon oneens. Nou, ik vind gewoon dat wij voor die mensen, voor de echte WSW'ers, voor de mensen die op beschut binnen zijn aangewezen of op beschut buiten, dat wij die als gemeenschap werk moeten blijven bieden. Dus wat Caparis verdwijnt dus, wil je spreken, stel, pak je met dan een Smellingenland alleen nog op? Nou, als het aan mij ligt wel, ja. Maar goed, nogmaals, er gaan 8 gemeenten over. Hè? En de gemeenschappelijke regelingen die blinken niet bepaald uit door hun democratische dadendrang, zou ik maar zeggen. Dus de eerste vraag die we stellen, viel jij SP'er als wethouder, dat is ik. In het geval Caparis, loopt SP'er. Ja. Maar goed, ik bedoel, ik ben wethouder en ik heb ermee te dealen. En ik heb ook daar heb ik een rol te vervullen. En mijn rol is op dit moment niet om hier tegen aan te schoppen, maar ik kan er wel van binnenuit een hele hoop aan doen. Ja.
Goed. Laten we eens even zien wat dus cartoonist Gerco van Beek van Jo en dit verhaal maken het. Ja, de cartoon van Gerco van Beek. We sluiten het politbureau en we bedanken Jos van der Horst, SP-wethouder, hier als gast. Bedankt voor je komst en in het belang van Friesland willen we toch graag dat je voor het politbureau nog even een skofje beschikbaar blijft. Oké. Doen we. Het politbureau is er takken weken weer. Bedankt voor het zien en graag ontaan.